Hoi allemaal en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Hoe de Wereld Werkt. Vorige week hebben we het gehad over geld en hoe geld ontstaan is. Geld heeft een heleboel problemen opgelost. Het zorgde bijvoorbeeld voor dat handel makkelijker ging, dat je dingen kan berekenen en dat sparen mogelijk werd. Maar ondanks al deze voordelen kwamen er ook weer nieuwe risico's bij het ontstaan van geld. Wanneer de hoeveelheid geld bijvoorbeeld heel erg toeneemt, kan het zijn dat jouw geld veel minder waard wordt en dat je met één eenheid geld dus minder kan kopen. Nou, om dat probleem op te lossen, bedachten mensen dat het een idee was om in plaats van hele makkelijk vindbare dingen, zoals stenen of schelpen, meer zeldzame metalen te gaan gebruiken als geld, zoals goud en zilver. Ondanks dat deze metalen moeilijk te vinden zijn en niet zomaar bijgezocht kunnen worden, waren er een paar mensen, koningen, bankiers, die graag meer geld wilden krijgen zonder daarvoor te werken en ten koste van de waarde van het geld van anderen. Nou, hoe kregen ze dit voor elkaar? Hoe konden ze dit doen en gebeurt het nu nog steeds? Daar gaan we het vandaag over hebben bij Hoe de Wereld Werkt. Maar nu eerst een warm welkom voor mijn gast van vandaag, Tyler. Welkom. Ja, het is heel fijn dat ik hier op kan komen, want dit is mijn eerste interview ooit. Dus erg bedankt, Jelena. Nou, hartstikke leuk. Welkom. En wil je ook wat over jezelf vertellen? Wat zijn je hobby's? Nou, voor beginners. Ik vind, wat ik later wil worden. Nou, ik wil YouTuber worden. Mijn hobby's, ik speel graag spelletjes, voetbal soms buiten. Fotografeer mensen voor geld en ik draai soms thuis. Oké, dus je bent zelf ook al bezig met geld verdienen? Ongeveer, ik krijg het geld dan van papa. Oké, nou goed bezig, dus dan is dit wel een onderwerp voor jou vandaag. En opkomende 13 april, is een dag na mijn verjaardag, 12 april, dan ga ik ergens heen om te draaien. Oké, en waar ga je draaien? Dat ben ik vergeten. Welkom nog wel. Nou, zullen we beginnen met het onderwerp van vandaag? Is goed. Helemaal goed. Nou, het onderwerp van vandaag is dus geld en de waarde van geld en hoe het kan dat alles steeds duurder wordt. Oké, dat is interessant. Ja, toch? Want misschien heb je ook wel eens gehad dat je in de supermarkt bent, bijvoorbeeld met je ouders, en dat je ouders wordt zeggen van, het is wel heel duur geworden of voor dit geld konden we vroeger een week eten. Heb je dat wel eens gehad? Ja, soms wel, ja. Een keer, trouwens, met mijn vriend Devin en zijn kleine zusje en zijn grote zus was ik een keer naar de supermarkt met hen. We hadden wat snoepjes gekocht. Ah ja. Hoewel toen konden we wel heel ver bij de snoep om te kijken wat we wouden. Oh, dat snap ik. Uiteindelijk hadden we die snuitjes gekocht. Ah, lekker. En weet je nog hoe duur het allemaal was? Volgens mij was die 1,20 euro. Ah, oké. Dus dat valt ik wel nog mee. Ik weet niet helemaal zeer. Valt relatief nog mee. Ja, ik heb hier vandaag een briefje mee van 20 euro. Mm-hmm. En stel nou dat wij nu met z'n tweeën naar de winkel zouden gaan. Wat denk je dat we dan allemaal zouden kunnen kopen van 20 euro? Als een van mijn snoepjes 5 euro of misschien 3 euro is. Ja, ik heb cola's die ik wel lekker vind. Die is volgens mij 2,50 euro. Mm-hmm. En dus die kan ik dan denk ik een paar keer kopen. Want dan kunnen we allebei evenveel. Ik krijg 10 euro om uit te geven. Jij krijgt 10 euro om uit te geven. Ja, dat is wel eerlijk. Dus dat kunnen we door elkaar delen. Ja. Dus dan hebben we inderdaad een paar blikjes cola, een beetje snoep. Nou, op zich is dat prima voor een middagje. Ja. Maar als je kijkt naar vroeger, bijvoorbeeld 20 jaar geleden, toen kon je voor 20 euro veel meer kopen. Ja. Want bijvoorbeeld een diner voor een heel gezin. Of diner, ontbijt, lunch voor een heel gezin met 20 euro. Dat wordt wel lastig, denk ik. Ja, precies. En dat niet alleen. Mijn vader zei laatst, denk ik, een maand of twee geleden, dat vroeger als iemand zei dat het product goed is, dat dan ook was. Maar nu doen ze het alleen voor het geld. Ja, dat klopt inderdaad. Er wordt heel veel gelogen, ook bij reclames bijvoorbeeld. Maar ja, dus dan zie ik een keertje TikTok Festival staan op de zijkant van de kassa. Dan denk ik, dan pak ik dit wel. Ik bedoel, ik heb het lang niet gehad. Ik heb het nog nooit gehad.
En dan, want ik heb heel veel goede reclame. Mm. En dan bijvoorbeeld dan eet ik het thuis en denk van, godverdamme. Ja, dat is hartstikke vies. Helemaal niet zo lekker. Nee, mijn opinie vind ik het wel grappig, maar ik bedoel, ik vind het wel lekker, maar het is gewoon een afbeelding, snap je? Ja. Wat het zou kon gebeuren. Ja, precies. Ze maken er een heel beeld bij dat het super lekker is en dat je helemaal blij wordt als je het eet en zo, terwijl het eigenlijk gewoon normaal is. Ja. Ja, klopt. Want TikTok Festival is op zich wel lekker, maar niet goed. Nee, niet geweldig. Nee. Nee, precies. Maar ja, dus dat is weer inderdaad een voorbeeld van iets wat heel bijzonder wordt gemaakt. Maar eigenlijk valt het best wel tegen. En het is waarschijnlijk wel duurder dan normale. Volgens mij is die maar 99 cent, dus 1 euro denk ik. Ah, oké. Nou, dat valt dan nog weer mee. Of misschien meer. Ja. Maar dan om weer even terug te komen bij het onderwerp waarom alles duurder wordt. We hebben het dus gehad over dingen in de supermarkt die duurder worden. Maar er zijn meer dingen, ook bijvoorbeeld huizen. Ja. Weet je hoe duur een huis gemiddeld is? Ik denk ergens in de 3000, 5000? Nou, iets meer. Oké, dus 2000. Nog een paar stapjes groter, moet je denken. 5000? Nee, dat klinkt als heel veel geld, inderdaad. 2500. Nou, het is een stukje duurder, moet ik zeggen. Het is, nu is een huis gemiddeld 380.000 euro. Wat de fuck? Ja, precies. Dat is heel veel geld. En al helemaal, als je kijkt naar bijvoorbeeld 25 jaar geleden, toen was een huis gemiddeld 125.000 euro. Dus nog steeds heel veel geld, maar wel. En nu is het 300. Drie keer zoveel. Ja. Meer dan drie keer zoveel in 20, 25 jaar. Dus dat is wel bizar, zou je kunnen zeggen. Ja. En dan ga je natuurlijk ook afvragen, hoe kan dat? Dat het zoveel duurder is geworden. Ja, want uiteindelijk is het gewoon, ik denk van, ze willen geld verdienen. Oké, maar dan moet je het niet zoveel. Verkoop gewoon meer kleine huizen van 100 euro. Dan krijgen ze nog genoeg geld. Precies, en dan kunnen mensen ook gewoon een huis kopen. Ze willen het alleen maar in één keer doen. Ze willen niet meer tijd erin besteden. Dat vind ik zo stom. Ja, en nu heb je het probleem dat de huizen zo duur zijn dat heel veel mensen gewoon geen huis meer kunnen betalen. Ja. Om de topic van geld. Ik had een keer iemand gezien, Mr. Beast, die is een heel rijk YouTuber. En het is best goed wat hij meestal doet, want zijn laatste video ging over dat hij iets van 9 of 10, volgens mij, watersupplies had gedaan in Afrika. Oh, wauw. Ja, dat kost denk ik wel meer dan 1000. Ja, dat denk ik ook. Zo'n hele grote waterton. Ja, en hoeveel mensen konden daar dan van drinken? Wel heel veel, denk ik. Nou, ik denk gewoon iedereen in Afrika. Wauw, nou dat is wel heel cool als hij dat doet. Ja, hij deed het in hij deed 2 in elke staat in Afrika volgens mij. Oké, wauw. Nou, dat is wel een hele mooie manier om je geld te gebruiken als je zoveel geld hebt verdiend. Ja. In één land zitten dus, nou, wacht, wat is 10-2. Dat is 8. Dus dan heeft die heel Afrika gewoon 8 verschillende steden. Dat is best wel groot. Wauw. En dat je dat geld daar ook nog voor hebt om die tonnen daar neer te zetten. Ja. En het duurt best wel wat tijd. Dus ik ben blij dat hij een team heeft. Want als hij zegt eentje, dan duurt het misschien. Dat kan je niet in eentje doen. Nee, dat duurt misschien wel 5 dagen. Ja, nou, ik denk nog wel langer als je dat allemaal in je eentje moet doen. Is denk ik onmogelijk. Ja, je hebt dan echt inderdaad wel een team nodig. En mensen die het allemaal transporteren en zo. Ja, want daaronder moet je nog pijpen doen. En dan moet je het nog in de grond boren. En ja, dat is een project. Ik denk dat het wel sowieso wel maanden duurt. Misschien wel jaren om dat allemaal goed te krijgen. Ja, in je eentje al helemaal. Natuurlijk. Ja, sowieso. Klopt. Ja. Maar ja, dan weer die vraag van waarom wordt alles steeds duurder? Want ja, we hebben net een paar voorbeelden genoemd van dure dingen, huizen en die watertonnen. Dat kost natuurlijk duizenden euro's. Ik denk dat het is omdat mensen vroeger hadden niet heel veel geld nodig voor dingen. Maar nu dat ze daar wel meer geld voor nodig hebben, hebben ze de prijs omhoog gegooid, denk ik. Ja, dat is wel interessant inderdaad. Want vroeger was er ook minder geld.
in de wereld was gewoon veel minder geld. En hoe meer geld er komt, hoe minder waard het geld ook wordt. Want de prijs van iets wordt eigenlijk altijd bepaald door vraag en aanbod. Zowel voor producten geldt dat, maar ook voor geld zelf. Dus als jij, als er heel veel extra geld in de economie komt, maar er is geen extra vraag naar geld, ja, dan daalt de waarde van geld. En dan wordt alles dus duurder. Ja. Misschien kunnen we even een voorbeeldje doen. Ook wel leuk voor de kijkers, denk ik. Ja, ik denk, dan doen we iets van in de winkel naspel, denk ik. Ja, zoiets. Daar zit ik ook aan te denken. Dan pak je Mentos voor 5 euro. En dan denk ik, joh, waarom kost het zoveel? Snap je? Ja, precies. Oké, okay, 3, 2, 1. Hallo, mag ik dit pak Mentos alsjeblieft? Ja hoor, dat is dan 5 euro alsjeblieft. Wacht, 5 euro? 5 euro. Dat ding was eerst 120. Ik heb ook wel aardbeienmentels voor je, maar die 6 euro. Ja, oké, okay, doei. Loop ik binnen met een pak mentels en dan denk ik, ja, nu kan ik het gewoon beter stelen. Ja, dat krijg je dan inderdaad, dan denk je nou. En dan moet je de rest van je boodschappen nog doen, hè? Al het vlees en zo, alle groenten, fruit, ja, dat heb je nog niet eens gekocht. En dat duurt denk ik nog wel 5 keer die 5 euro. Ja, dus ja, klopt. En dan heb je ook nog maar 1 dag eten. Ja. En hoeveel verdien je? Ja, ja, bijna heel veel. Je moet, als in de ding is. Ja, je moet wel heel veel verdienen om nog normaal te kunnen leven met dat soort prijzen. Ja, ik weet pas net. Nou, ik denk 2 of 3 maanden geleden, dat winkels dingen koopt van andere winkels. En dan denk ik van, waarom groei je niet je eigen dingen? Ja. Ik bedoel, gooi gewoon even een hele boerderij achterin. Achter je ding. En dan, zodat niemand binnen kan komen met stalen. Ja, dat is wel handig inderdaad. Ja, ja, dus we hadden het dus steeds over van, nou, waarom wordt alles duurder? Waarom kom je in de winkel en schrik je helemaal rot van al die prijzen? Dat het zo uit de hand is gelopen. Ja, echt. En bij sommige, soms in de supermarkt, dan kijk ik bij dingen. En dan staat er geen dingetje op. Hmm. Bijvoorbeeld bij Intertoys. Ik wou een keer een Lego setje kopen. Ja. Zo'n ongeveer kleine van Minecraft. Aha. Hij is iets van zo lang. Mm-hmm. Wacht, zo lang. Ja, zo lang. En dan zo groot. Oké. Okay. En dat ding kostte uiteindelijk 25 euro. Ik denk van, oké, wat? Waarom zet je daar geen prijs op? Nee. Want er stond geen prijsdingetje op. Weet je wel, het hangt aan dat ding daaronder. Ja, ik snap hem. Dus dan moet je eerst vragen hoe duur het is. Want anders sta je bij de kassa en dan kom je eraan. Nou, ik wil graag deze hebben. Oh, 25 euro. Maar je hebt maar 10 euro bij je bijvoorbeeld. Kun je het niet eens betalen? Nee. Nee, dat is wel even schrikken inderdaad. En dat was ook niet eens zo groot. Nee, dat zou je niet verwachten. Want wat had je verwacht ongeveer qua prijs? Ja. Ik had verwacht denk ik iets van ergens in de 5, 16 euro. Nou, we hebben het dus net gehad over waarom alles zo duur is. Waarom prijzen in de winkel zo duur zijn. Veel duurder dan je verwacht. En dan vraag je natuurlijk af, ja, hoe komt dat? We hebben het net al even over gehad, hoe dat zou kunnen komen. Maar een van de belangrijkste redenen daarvan is de hoeveelheid geld die er in de economie is. En hoe meer geld er is in de economie, hoe minder waard het geld wordt. En ik denk dat we dat het best even kunnen uitleggen in een voorbeeldje. Stel dat wij samen een economie zijn. Wij wonen in een dorp samen en we hebben geld. Allebei 1 euro. Dat is al het geld in de economie. Dit halen we even weg. En we hebben. Nou, maakt niet uit. Hij is wel gewoon 1 euro. Ja. Hij is wel gewoon de waarde. En we hebben 2 snoepjes. Dat zijn alle producten die we kunnen kopen. Dus we hebben ook een snoepverkoper. Nou, die zien we nu even niet. Die moet je even inbeelden, maar hij is er wel. En nou, stel dat wij een snoepje willen kopen, kunnen we allebei kopen, toch? Want hoe duur denk je dat het snoepje is? Als we allebei 1 euro hebben en 2 snoepjes. Ik denk dat hij misschien ergens in de, als een pakje kost, denk ik ongeveer 5 euro. Dus ik denk dat dit is dan, dit is 2 snoepjes. 5 euro. Ja, ik denk ergens in de 2 euro. Nou, sowieso 2 snoepjes, 2 euro, dat zou kunnen.
Maar per snoepje zou het sowieso 1 euro zijn of minder. Want ja, wij hebben maar 1 euro. Dus stel dat de verkoper zou zeggen, het snoepje kost 5 euro. Ja, dan zou die met zijn snoepjes blijven zitten, want wij hebben niet zoveel geld. Dus hij moet zijn prijs verlagen totdat het 1 euro is, want dan kunnen wij het betalen en dan kan hij zijn snoep verkopen. Maar stel nou dat er heel toevallig zomaar allemaal extra geld uit de lucht zou vallen. Zo. En dat we dat allemaal vinden op de grond. Of vinden we gewoon op de grond en jij pakt wat, ik pak ook wat. Nou, dan hebben we veel meer geld. Hoeveel geld heb je nu? Ik heb 1, 2. Ik heb 7 euro. Ah, ik ook, dus dat is eerlijk verdeeld. Maar stel nou dat jij denkt, nou weet je, ik ben nu zo rijk, ik heb 7 euro. Ik wil allebei die snoepjes wel kopen. Ja. Maar ik denk hetzelfde. Dus dan moeten we eigenlijk tegen elkaar op gaan bieden van wie mag beide snoepjes kopen. Dus ik zeg bijvoorbeeld, nou ik wil 2 snoepjes kopen voor 2 euro. En dan zeg jij, want jij wil ook die snoepjes, wat zou jij bieden? Ik bied 5 euro. Nou, 5 euro, dan gaat de prijs al een heel stuk omhoog. En dan denk ik, nou, ik wil ze toch wel heel graag hebben. Dan bied ik 6 euro. Ik bied 7. Nou, en dan heb ik niks meer. Ik kan ook 7 bieden, maar dan staan we gelijk. Dus jij krijgt de snoepjes voor 7 euro. Ja. En dan is de prijs, die is opeens omhoog geschoten. Ja. Van 2 euro voor 2 snoepjes naar 7 euro. Ja. En zo werkt dat dus, want als er weer nieuwe snoepjes gemaakt worden, ja, dan gaat die verkoper gaat ze natuurlijk niet weer verkopen voor 1 euro. Hij denkt, nou, ik kan er nu 7 voor vragen, dus dat gaat hij ook doen. En in dit geval hadden wij evenveel geld, maar in de echte wereld gaat het natuurlijk niet zoals dit. Weet je, normaal valt er geen geld uit de lucht, helaas, of misschien is het maar beter ook. Maar in de echte wereld wordt geld gecreëerd door banken. Ja. En banken die kunnen geld creëren uit het niets. Eigenlijk door leningen te verstrekken. Dus ik kan als bank bijvoorbeeld zeggen, hey, ik leen jou 10 euro uit. En dan, het gaat allemaal digitaal, dus ik maak niet zelf het geld. Maar op jouw rekening staat dan 10 euro. Ja. Terwijl er eerst niks was. Dus eigenlijk ook een soort van geld creëren uit het niks, uit de lucht. Ja. Net, weet je wat? Nee, laat maar. Ik wou eens gaan zeggen, maar het hoort hier niet echt bij. Oh, oké. Okay. Nou, misschien zo meteen dan. Dus in de echte economie valt geld niet zomaar uit de lucht, maar wordt het gecreëerd door banken. En banken creëren geld door leningen te verstrekken aan mensen. En dat doen ze eigenlijk door, dat is eigenlijk een vorm van geld creëren uit het niets. Want ik kan bijvoorbeeld, stel ik ben de bankdirecteur en jij hebt geld nodig, dan kun jij zeggen van mag ik geld van jou lenen? Bijvoorbeeld 10 euro. En dan kan ik als bankdirecteur zeggen, oké, ik zet 10 euro op jouw rekening. Dat is allemaal digitaal, dus geen echte euro's. En dan is er opeens 10 euro extra in de economie, wat er eerst nog niet was. Ja. En ik denk dat we dat in ons voorbeeld ook wel even kunnen laten zien. Dus stel, we beginnen weer opnieuw. Hè. Je hebt 1 euro, ik heb ook 1 euro. Dit zijn de snoepjes die we kunnen kopen. Maar in dit geval ben ik bijvoorbeeld, ga ik naar de bank en zeg ik tegen de bankdirecteur, ja, mag ik geld van u lenen? En hij zegt, ja, dat is goed. En ik krijg 10 euro aan geld. En dat was er dus eerst nog niet. Dus we hadden eerst 2 euro in de hele economie en nu hebben we er 10 euro bij. Nou, dan kan ik naar de snoepverkoper gaan en dan kan ik zeggen van, nou, ik wil die 2 snoepjes wel kopen. Ik kan 2 euro bieden. Jij wil ze waarschijnlijk ook kopen. Ja. Jij hebt maar 1 euro. Ik bied 1. Ik bied 2. Ik bied 1. Maar die was van mij. Ja. Dus dan heb ik de prijs eigenlijk verhoogd naar 2 euro. En daar kan ik ook heel lang mee doorgaan. Ik kan ook 4 euro bieden. En op die manier wordt het steeds duurder, steeds duurder. En als ik nou die 2 euro bied en ik koop de snoepjes. Ja. En de snoepverkoper, die maakt weer nieuwe snoepjes. Nou, dan gaat hij natuurlijk weer voor 2 euro verkopen. En misschien heb jij tegen die tijd al wat extra's verdiend. Maar dan kun jij ook die snoepjes kopen. Ja. Maar wel voor een hogere prijs dan eerst. Dus je hebt dan misschien meer geld. Maar je kan er eigenlijk minder mee kopen. Want de prijzen gaan allemaal omhoog. Ja. Bied 4 euro. Nou, dan zijn ze voor jou. Ja. Alleen als er dan weer nieuwe snoepjes bij komen, ja, moet ik ook 4 euro betalen. Terwijl we eerst maar 1 hoefden te betalen, daarna 2. En zo wordt het steeds duurder. Ja, en je hebt nog maar 4 euro over, dus dan kan je hem nog maar 1 keer kopen. Precies. En ik heb helemaal niet zoveel meer snoepjes. Dus ik heb dan meer geld, maar de snoepjes zijn zoveel duurder geworden, dat je er eigenlijk niks aan hebt.
Nou, en dit proces, hè, dus dat je meer geld creëert, dat er meer geld in de economie komt en dat daardoor alles duurder wordt, dat heet inflatie. En dat komt eigenlijk altijd voor wanneer één centrale persoon of één centrale instelling is die het geld kan creëren. Dus vroeger was dat bijvoorbeeld de koning en nu zijn dat bijvoorbeeld banken. Want ja, ze hebben de macht om onbeperkt geld te creëren. Ja. Nou, dat is natuurlijk wel heel moeilijk als je die macht hebt om dat dan niet te doen. Stel dat jij onbeperkt geld zou kunnen creëren, wat zou je dan doen? Ja, dat zou ik gewoon... Ja, alle Lego in de wereld kopen. En dat niet alleen, moet je nagaan hoeveel kopers ze daarvoor nodig hebben. Ja, inderdaad. Moet je echt... Heel veel. Heel echt per jaar echt 1000 coins. Ja, echt kilo's en kilo's. Maar dat is wel interessant, want nu is het geld natuurlijk voor het grootste deel digitaal. Dus als je nieuw geld wil creëren als bankier, kun je gewoon een paar kloppen op de computer indrukken en hup, je hebt zo 1 miljoen euro gecreëerd. Ja, gewoon even van... Ja, 1 miljoen erbij. Ja, ja precies. Nou, 1 miljoen, 10 miljoen erbij in 2 seconden. Maar vroeger had je dat natuurlijk niet. Want vroeger had je geld van echte gouden munten. Dus gewoon echt allemaal munten. Moest je ook fysiek overal meer naartoe nemen en zo. Maar zelfs toen hadden koningen ook een manier bedacht om extra geld te creëren. Ja, maar dan zonder meer goud te verzamelen. Dus je had gewoon, stel, we hadden deze munten allemaal. Jij bent de koning, deze zijn van jou. En jij denkt, nou, ik wil eigenlijk wel meer geld. Ik wil eigenlijk wel meer geld. Wat zou je dan doen? Hoe zou je dat aanpakken? Want je kon geen extra goud pakken. Je had alleen deze munten. Ik ga mijn miners vragen om me meer te kopen te vormdalen en meer te smelten. Ja, dat is in principe wel een goed idee, maar dan moet je toch weer voor werken. Je moet je miners inhuren en je moet het allemaal delven. Maar wat koningen vroeger deden was eigenlijk veel luier. Was heel slim, maar ook heel lui. Wat zij deden, zij pakten dus een muntje, bijvoorbeeld die 1, pakten ze. Ja. En dan gingen ze er heel klein beetje van afschaven. Zodat je eigenlijk, je kon het niet zien, je had nog steeds dezelfde munt. Maar ze haalden er een beetje goud vanaf. En dat deden ze bij superveel munten, bij duizenden munten deden ze dat. En al die kleine beetjes goud die ze per munt hadden, die hebben ze, in nieuwe munten. Allemaal omsmelten naar nieuwe munten, inderdaad. Ja, ik heb een keer een theorie gehoord dat ze ribbeltjes hebben gemaakt er eerst op. Want klopt. Eerst hadden ze dat niet. Dat klopt inderdaad. Dat is precies hoe ze hebben willen voorkomen dat mensen dat deden. Hebben ze inderdaad ribbeltjes erin gedaan. Dus dan weet je wanneer... Dat het afgeschaft. Dus ja, dus dan weet je, kijk, hier zitten dus ribbeltjes in. Nou, dit is een goede munt. Hier is niks afgeschaafd. Dat was de manier waarop ze dat tegenhielden. Yeah. Alleen, ja, zoals het altijd gaat, mensen verzinnen weer nieuwe manieren om toch te zorgen dat ze meer geld kunnen krijgen zonder ervoor te werken. Dat is natuurlijk wel lekker makkelijk. Dus dan, bijvoorbeeld, ik heb 50 euro van muntjes bij elkaar. Dan kras ik ze elke keer om te zien. En dan morgen dan ga ik weer, elke dag ga ik dan weer voelen. En dan 5 dagen later, ja, oké, okay, I've been scammed. Ja, precies. Het is gestolen. Ja, dan heb je niks meer over. Alleen ik heb alleen maar de middelkant van de munt, niet meer de randjes. Ja, ja, en die randjes die zijn dan allemaal weer samengesmolten tot nieuwe munten. En jouw munt is minder waard, want er zit minder goud in. Ja, I didn't even agree to doing it. En de mensen doen gewoon, ja, laten we even zijn munten open snijden. Ja, precies. Dus ja, en jij hebt pech, want jouw geld wordt minder waard. Maar degene die het eraf heeft geschaafd, die is blij, want die heeft allemaal extra geld. Ja. Die is eigenlijk de winnaar in dit verhaal. En ja, nu wordt dat dus niet meer gedaan door koningen met goud en schaven en zo, maar gewoon door bankiers die met een paar druk op de knop allemaal extra geld bij kunnen drukken. Maar dan vraag je je misschien ook wel af, ja, hoeveel geld is dat dan? Zeg maar, gaat het om een paar duizend euro of gaat het echt om miljoenen of nog meer? Ik denk wel om triljoenen eigenlijk. Klopt, inderdaad. Want vroeger toen de euro werd geïntroduceerd, dat is inmiddels 25 jaar geleden, toen was er 4 biljoen euro. Dat is meer dan triljoen, volgens mij. 400.000 miljard. Ja, in het Engels heet trillion, dus dat is misschien verwarrend. Maar biljoen is dus 1000 miljard. Dus 4000 miljard euro was er toen, 25 jaar geleden. Als biljoen in het Engels is trillion, waarom heb je dan biljonair? Een biljoen is miljard. Dus een biljonair is een miljardair in het Nederlands. Oké.
Maar dan verandert zijn woord wel. Ik snap het niet waarom. Ja, het is ook best wel verwarrend. Ik vind het ook verwarrend. Ik moet het soms af en toe ook even opzoeken van wat was het ook alweer? Ja. Maar ja, dus 25 jaar geleden hadden we 400 miljard euro. En hoeveel euro denk je dat er nu is, 25 jaar later? En je weet dat ze altijd bijdrukken, bijmaken. 1000 keer 10. 1000 keer meer? Nee, ik denk 1 triljoen keer 10. 1 triljoen keer 10, oké. Okay, dus 1 triljoen, biljoen, dus 10 biljoen. Ja, denk ik. Dat is heel veel. En je bent in de buurt, maar het is nog meer. 15. 15. Nou, nu raak ik zelf in de war. 15 biljoen. 15.000 miljard euro. Ja, moet je voorstellen hoeveel geld je daarmee uit kan geven. Ja. Hoeveel Nerfs, hoeveel Lego sets, dingen. Ontelbaar. Nou, echt ontelbaar. Gewoon, ik denk wel unlimited. Ja, sowieso. Je kan er een heel land mee kopen. Je kan alle huizen kopen die je wil, alle villa's. Je kan volgens mij misschien de hele wereld, maar dat weet ik niet zeker. En, nou, de hele wereld, als je kijkt hoeveel geld er op de wereld is, dat is nog veel meer. Maar alleen in Europa is het dus al zoveel. Ik denk dat je tot je dood gaat nog wel dat geld hebt. Klopt. Dus als je dood bent, dan erf je het aan je zoon of je dochter of iets. Want je hebt nog vet veel geld over. Ja, inderdaad. En je kan elke dag van je leven kun je wel een miljoen uitgeven. En dan heb je alsnog superveel over. Dus dat is over hoeveel geld je praat. Alsof je 1 afhaalt van 100. Ja. Dat duurt best zo lang. Precies, en dan nog veel meer. Dus ja, moet je nagaan. Maar dat is dus wel, dat is dus hoeveel geld er wordt gemaakt in zo'n korte tijd relatief. Hoeveel extra geld er in de economie komt. Het is gewoon niet waar mensen voor hebben gewerkt, maar echt gewoon door de bank gecreëerd. En als we dan weer even teruggaan naar het begin, weet je nog dat we het hadden over die huizenprijzen? Ja, die waren best wel duur. Ja, die waren heel duur. En als je kijkt toen 25 jaar geleden de prijs en de prijs nu. 50 jaar geleden was het 125.000 en nu 380.000. Ja, dat dus is wel wat. Meer dan 3 keer zoveel. En als je kijkt naar hoeveel geld er is gecreëerd, is dat ook meer dan 3 keer zoveel. Dus zo zie je hoe dat samengaat. Hoe meer geld er gecreëerd wordt, hoe duurder alles wordt. Ja, echt hè. Dat, ik denk dat je dat degenen die zoveel geld hebben, dan denk ik wel iets van. Nou, als ze genoeg geld hebben, dan kunnen ze misschien meer dan 100 jaar leven. Want dan kunnen ze ook nog de medicatie, hoewel dat is nu slecht. Vroeger, dan konden ze dat wel gewoon, konden ze gewoon voor altijd leven. Ja, eigenlijk totdat wel. Totdat er geld op was. Want vroeger waren die medicaties tenminste nog goed. Maar nu zijn ze gewoon SHIT-spul. Ja, precies. En dat heb je natuurlijk wel nodig. Je moet het wel kunnen. Hè? Fysiek leven qua geld zou dus inderdaad oneindig kunnen leven. En als er goede medicatie beschikbaar is, kunnen ze dat ook makkelijk kopen als je zoveel geld hebt. Ja, sowieso. Ja, en dan snap je ook weer, nou, we hadden het er net al over, hoe aantrekkelijk het is om, als jij de macht hebt om geld te creëren, om het te doen. Want je kan alles ermee. Je kan er alles mee doen. Ja, en dan kan ik letterlijk gewoon. Ik denk dat ik kort zo'n Lelystad misschien kan kopen. Als in waar ik kart. Oh ja, dat kan je makkelijk kopen. Misschien zelfs 5 spelletjes die ik leuk vind. Fortnite, Minecraft, Pixel Strike 3D en Roblox. Die kan ik dan allemaal gewoon kopen. Ik denk van, hey, maak een deal met me. 5 miljoen voor jullie allemaal. Oké. Okay. Nou, die gaan zo tekenen hoor. Dat komt wel goed. Ja, dan krijgen ze allemaal 1 miljoen. Want 5 miljoen voor 5 spelletjes. Ja. Nou, ik denk dat ze dan heel blij zijn. Ja. Alleen het grote nadeel is natuurlijk, als je al dat geld uit het niks haalt, ja, dan wordt het geld van de andere mensen ook veel minder waard. Ja. En uiteindelijk ook van jouzelf, omdat de prijzen omhoog gaan. Dus dan heb je wel meer geld, je hebt meer euro's, maar je wordt niet echt rijker, want alle dingen die je wil kopen worden ook weer duurder. Ja. Dus je hebt meer geld, maar je koopt dingen voor een hogere prijs. Dus je hebt eigenlijk hetzelfde. Ja, dat is wel waar. Dus dan vraag je ook af, ja, is er dan een grens aan hoeveel geld je kan bijdrukken? Nee. Eigenlijk niet, hè? Nee. Je kan gewoon oneindig doorgaan, alleen het heeft wel consequenties. Je kan, als je genoeg geld hebt van de bank, kan je denk ik gewoon zelf de bank kopen. Mogelijk. Ja, in principe, als je het zo bekijkt. Maar ja, als je zelf de bank bent, dan ga je natuurlijk niet jezelf kopen, want dat hoeft niet, want jij bent al de bank. Je kan gewoon lekker doorgaan met geld creëren. Ja.
Ja, en dat is heel vaak gebeurd. Het gebeurt nu, hè, dat er heel veel geld wordt gecreëerd. Maar ook in andere landen gebeurt het. En het is ook wel eens misgegaan. Bijvoorbeeld in Zimbabwe, ken je dat land? Nee, maar... Wacht, nee, ga verder. Ik ben mijn ding vergeten. Nou, komt zo wel, denk ik. Ja. Zimbabwe is een land in Afrika en daar hebben ze ook heel veel geld bij gedrukt. Ook miljoenen, miljarden, biljoenen, enorm veel. En ze zijn eigenlijk nooit gestopt. Ze zijn gewoon door blijven gaan. En toen ontstond er uiteindelijk een situatie van hyperinflatie. Dus we hebben net al geleerd, als er heel veel extra geld bij komt en alles wordt duurder, dan is het inflatie, maar ze hadden hyperinflatie. Dus zij hadden op een gegeven moment de situatie dat alles zo duur was geworden, dat je 100 miljoen Zimbabwe dollar nodig had om één brood te kopen. Wat? Ja. Dat is echt, dat is... Dat is bizar, toch? Ja, maar dan moet het toch makkelijk zijn om dat geld te krijgen? Ja, relatief was dat makkelijk. Alleen, ja, een brood was dan zoveel. En je moest dan ook echt, als je met cash wil betalen, moest je gewoon met een hele zak geld moest je naar de winkel gaan om een brood te kopen. Eén brood. Dus dat was gewoon niet meer te doen. Ja, voor 5 kerststollen, denk ik. En die zijn dan, denk, 5 triljard elke keer. Precies. Dan moet je letterlijk 25 triljard. Dus dan denk ik 6 zakken vol met geld meenemen. Ja, of je hele auto, je hele achterbak vol met briefjes geld. Dat is echt niet meer houdbaar. En dan kan je de hele bank gewoon leeghalen. Gewoon even. Ja, de bank kan dan geen geld meer, niet meer genoeg geld printen om het allemaal vol te houden, nee, met die prijzen. Robbers in Zimbabwe be like, yo, ik wil al je geld. Oké, hier, mag ik 5 kerststollen? Ja, ja. Inderdaad. En als je dan komt met een briefje van 100 miljoen Zimbabweanse dollars, dan denkt iemand misschien van, wow, je bent rijk. En dan ga je naar de winkel. Oh, wat kan ik hier verkopen? Hier, 1 brood. Je overzakken, snap je misschien? Ja, precies. Als je geluk hebt, heb je waarschijnlijk 200 miljoen nodig. Dat is misschien meer, ja. Ja, precies. Zoals die Mentos is op het moment. 5 euro. Bijvoorbeeld, ja. Hier vinden we 5 euro veel, maar daar vonden ze 500 miljoen. Was nog wat te doen. Gisteren was het nog duurder. Ja, echt, hè? Dus ja. Maar dat is wel het grote risico wat je krijgt als je maar geld bij blijft drukken. En weet je, ik denk dat ik weet de reden waarom ze aanbiedingen opgooien. Nou. Omdat, kijk, als ze uiteindelijk zoveel geld hebben, dan denk je van, ja, oké, we hebben best wel geld, we stelen te veel van mensen. Dan gooien ze even voor een week of 2 aanbiedingen, want ze hebben genoeg geld op het moment. En wat ze ook vaak doen, is dat ze eigenlijk gewoon iets verkopen normaal voor 10 euro. Maar dat ze dan een aanbieding doen en dan zeggen ze normaal 15 euro, nu voor 10 euro. Maar dat is eigenlijk gewoon dezelfde prijs. Ja, best wel. Ja. Ik bedoel, eerst is die 10,99, nu is die 11 euro. Ja, ik bedoel, ja, inderdaad. Dat was hetzelfde. Nou, goede aanbieding zeg, ja. Ja, dat is min 1 cent. Klopt, maar mensen trappen er vaak toch in omdat ze denken, oh, aanbieding, het is minder dan het eerst was. Ja, maar dan kopen ze het alsnog, terwijl het precies even wel. Want dan als het van 11 euro naar 10,99 is gaan, dan ben je gewoon dom, want ze geven die 1 cent niet terug. Nee, inderdaad. Ze doen niet meer 1 cent dingen. Nee, klopt inderdaad. Dan heb je helemaal niks. Als je cash betaalt, heb je niks dan. Ja. Nou, we hebben veel geleerd vandaag over geld, veel gesproken. En wat heb jij vandaag geleerd over geld? Wat zijn de belangrijkste dingen? Nou, dat je vroeger, als je genoeg geld had, dat je letterlijk voor altijd kon leven. Dat huizen nu veel duurder waren. En dan is het de ene dag pakje snoep, 21 euro. Nee, 1 euro, 20 cent. En dan gaat hij opeens naar 5 euro. Dan denk je van, ja, oké, ik ga nooit meer naar deze winkel. Ja, precies. En dat zou je denken. Alleen het probleem is dat in alle winkels het zo duur is geworden natuurlijk. Ja, dus gewoon plus 4 euro. Ja, dat is heel veel. En als alle dingen die je wil kopen zoveel duurder worden, ja, dan kun je op een gegeven moment helemaal niks meer kopen als jouw salaris niet stijgt. En jij stelde net ook wel een goede vraag. Je zei van, ja, hoe gaan we dat fixen? En ik denk dat dat ook gelijk een interessante vraag is om te stellen aan de kijkers als prijsvraag voor vandaag. Ja. Dus vraag van de dag. Ja, precies. Dus als je nu aan het kijken bent en je hebt dit gesprek geluisterd en je denkt, ja, hoe gaan we dit eigenlijk fixen? Misschien heb jij er wel een heel goed idee over. Laat het mij dan even weten. Ga naar www.cafewelsmers.nl/hoedewereldwerkt. En wie weet ontvang jij binnenkort een prijs.